Allee. Toch eerst van je te mensen. Upper. En Mullebeer. En Kortemark. Wie zit er nog? Rumbeer. En Overgaan. Mien. En weer vanaf de munnen rondliep, wat vet, dan was hij zo strak. Dat er iets wat te doen is. S'nachts Leute. S'nachts Leute in de zomer een donker komt en de fabriek is om. Hier en daar een auto ziet die slaafse lucht volgt. En je merkt vast tot die auto weer wat lukt te gaan. Best dat hij nou in de winterzomer van een euro werd, alle keer kruidt. Ik wil dat ze de laatste keer was. En gaan televisie niet aansteken, maar er is niet een politiek debat, een kookshow, waarin dat ze elkaar slechte punten heeft, documentaire, waarin dat ze de meesten in hun vloed zijn. En in de machtige filmen, dat je 3 keer nee ziet. En dan wordt televisie spelen bij de beurs. De kantenjacht en kerk, de doos niet te varen. Lekker dat ze nog niet weten of dat ze een colère is of niet. Best dat je buiten waarschuwt. De Leute. En gezien deze sla op bewegen met bankerij door de vorige eigenaars nog leed. En we schiet van wie die lacht. Best dat kat op je squid springt. En kijk naar de sterren die vermeest met de minuten. En wat tussen dat er een vlieger flikkert. Nou in de kruid. Lekker dat normaal is. Moest je smoren, dan smoorde je een sigaret. Maar smoor niet. En kijk naar het slimspoor van die onbeweeglijke sla die een heel aan de vodder zit. En twijfelt, dat is een bergkom en tegen het. En herinner je om een keer dat er in de vrouw nog een homo zit. Zoals ik gaat dat niet meer doen en dit terug over een hommelklap. Ze zitten daar niet aan.